Goeie. C en alles wat er omheen leidt is vreemd geworden voor bestuurders. Dat ben over het algemeen tegen eigenzinnige figuren die het haar net dwaande horen, maar wat een oorwol. Ruud de Jong, door de provincie onsteld als coördinator van de Waadzee en alles daaromheen, zei bij zijn oorskier dat de geerwerking om het waard heen wel wat professioneler kennen zou. Hij bedoelde dat het een soortje is. Lutz Kowie, die ten tijd directeur bij de waardvereniging was, had mij wel eens verteld hoeveel organisaties er alleen binnen die het virtueel in dat waard omdollen. Maar ze wist zelfs ik net reden om uit de contouren van die waardvereniging te stappen. Het leek allereerst zo mooi dat elke instantie en organisatie ermee bemoeien koe en woe, maar het is een Griebeswudden. Een griebes van meningen en van belang. Je ziet dat ik op de eilanden zelf, daar praat elk enkel oer zien of haar eigen belangjes. Dan mis je de eenheid die ter jet iets wier, omdat ze doe ik volle meer op elkaar en nog zelfs onwijs wijs moesten. En ook krijgen we dat onder de kust van de oude Zuiderzee precies hetzelfde. Lezen kwam er mooi nijs uit Den Haag. Miljoenen voor het weer in water brengen van de kust, weet ik de IJsselmeer hult niet om het slikje is. De Pieter de Vries duisterde direct ervan uit te schroeven en dacht dat we er gauw mee beginnen kunnen zoen. We? Gauw? Nou, dat worden die door de IJsselmeerkust net besteden. De IJsselmeerkust leidt namelijk in 2 gemeenten. Dat betekent dat je net één beleid vieren kennen en dus moet de provincie de coördinatie nemen, maar daar willen die gemeenten dan eerst wel even om mij praten verzeld. Er besteed ik prima plan om van de hulle Friese IJsselmeerkust wat moois te maken en mooie en historische wat er al is te behouden en ik zendelen door de toeristen. Maar daar zitten natuurorganisaties en individuele groenbezitters vanzelf weer tussenin. Het zou goed wezen als al die IJsselmeermeeten eens mij Ruud de Jong zijn echte verhaal harken en dan zeggen ze, we moeten het bij IJsselmeer toch maar even een justjes oors en betten dwangen als op het water.